krachtige, meer volwassen lijnen van de nieuwe Zoe zijn wat haar onderscheiden van de vorige uitvoering. Door de nieuwe voorkant lijkt de nieuwe Zoe breder en steviger. Het moderne ontwerp is een duidelijke afspiegeling van de extra klasse die de nieuwe Zoe heeft. De nieuwe Zoe is nu voorzien van de zo kenmerkende C-vormige lichtsignatuur van Renault. De nieuwe Zoe is uitgerust met de volledige LED Pure Vision koplampen en mistlampen voor en achter. Door het vergrote lichtbereik en een breder gezichtsveld verbetert uw zicht aanzienlijk met de nieuwe Zoe, terwijl er minder energie wordt verbruikt. Maar ook aan elegantie is gedacht. Met de vergroomde lijsten rond de mistlampen en de nieuwe buitenspiegelkappen, elk uitgerust met een LED-knipperlicht in de kleur van de carrosserie. De voorkant is breder. Hij is nu 1,79 meter breed met ingeklapte buitenspiegels. In de vorige uitvoering was dit 1,73 meter. De hoogte is gelijk gebleven met 1,56 meter en de nieuwe Zoe is 4,09 meter lang met een wielbasis van 2,59 meter. De bumper- en radiateurgrillen hebben een make-over gekregen en de lijnen van de motorkap zijn nu meer geprononceerd, waardoor de nieuwe Zoe een stoerdere uitstraling heeft. Achter het grote vergroomde monogram vindt u een nieuwe gecombineerde laadaansluiting met ingebouwde LED, waardoor laden makkelijker en sneller is. Er is nu meer keus aan velgen als kers op de taart voor de stijl van de nieuwe Zoe. Afhankelijk van het model kunt u kiezen voor EOL 15-inch velgen, zwarte 16-inch Elective of Diamond Elective lichtmetalen velgen of 17-inch Diamond lichtmetalen velgen. Van de achterkant gezien betovert de Zoe door haar moderne en gewaagde stijl. Het merk is ook goed herkenbaar door het afgeschuinde Renault-logo. Naast de volledige LED-verlichting zijn de achterlichten uitgerust met geschakelde lampjes voor betere zichtbaarheid en responsiviteit. Tot slot zijn er nieuwe kleuren toegevoegd aan de kleurenwaaier, zoals Blue Celadon, White Quartz en Red Fire. Aan u de keuze welke u wilt voor uw nieuwe Zoe.